de natuur komt tot leven. En ja, de meesten die zijn er alweer, de eerste alweer. Dus ja, prachtig. Goedemorgen. Goedemorgen. Smakelijk bakje. Ja, dus morgens dat is een ritueel, dat doen we eerst maar eens. Dat is belangrijk voor de hele dag. Toch? Nou ja, we komen 15 maart tot 1 november. En misschien... Zo lang? Ja, nou ja, het is toch niet lang. Eigenlijk, we moeten weg, hè. We moeten weg, hè, 1 november. Maar we wilden niet langer, hè? We mogen niet langer. En nou ja, we zijn dus... vroeger reden we altijd veel naar Spanje, naar Portugal en nou ja, overal Griekenland, Turkije. Maar we zijn een beetje, nou niet rustiger, een beetje rustiger ook geworden eigenlijk. Dus nou ja, we zijn hier thuis. We zijn verleden jaar nog naar Spanje wel geweest. Maar ja, dan waren we toch eigenlijk binnen 14 dagen waren we weer terug. Dus We zouden 2 maanden, maar 2 weken stonden we weer hier. Ja, dat... Ja, wat dan missen je, met? Ja. Ja. Want je bent niet in Haarlem, hè? Ja. Maar daar ben je hem dus bijna nooit. Nee, dat klopt. Dat klopt. Ja, dat klopt, ja. Je hebt gasten die wij uit Haarlem, die ben je direct stand bij de 15e, hè? Ja, die willen net langer wachten. Die tellen eigenlijk de dagen nog dat ze hier weer heen kunnen. Dus ja, dat is heel bijzonder. Dat is ook heel leuk voor je zelf. Ja, en ja, die mensen passen hier. Stevige stengels. Ja, het is ook 3 keer zo dik als Riet. Ja. En 3 keer zo hoog. Ja, inderdaad. Die kan er wel schuilen. Vorig jaar gingen we zelf een stuk of zandje en die roemen elke dag op camping. 10 uur gingen de loeken niet op en ze sprongen op het stek. En ze lagen hun aan onder de caravans. Dat wie hun listplak op een gegeven moment. Nou, prachtig. En vaak om 6 uur zitten we hier al. Oh, je ziet hem betiert op? Ja, Altijd. ja, altijd. Ja. Zo over een paar weken, dan is het lekker weer. Je zit er 's morgens ontbijt hier buiten om 6 uur.
Nou, en dan om 7 uur komt er nog eens eentje langs of zo, weet je wel, iets in een pyjama-ponnetje. En dan zitten wij hier al lekker aangekleed, rustig, kopje koffie, ontbijtje. En dan maar de kippen op stok? Nou, Nou, we zijn, kijk, niet zo echt nu is laat. het doorgaans 10 uur zo. Maar dan wordt het misschien wel een uur of 11 of zo. Maar dan niet later hoor. Want dat, nee, dat wordt te gek. Nou, maar de Pinkster is hier helemaal top. Dat is eigenlijk het drukste weekend van het hele jaar. Maar oors, ja, we hebben toch al wel een 60 tot 80 mensen in het hele seizoen. Ja, Wat een drokte. prachtig. Ja, geweldig. Ja, dat is genieten.